Hola amigos en welkom bij een nieuwe game video op Altus Games. En vandaag gaan we weer lekker verder met The Last of Us. En ik hoop dat jij er weer heel veel zin in hebt. Ik heb er weer bloedvol zin in, want André ligt hier. Jongens, ik zag André direct liggen. Dus ik dacht, we nemen André even lekker mee. En die kut van een... Oh, sorry, ik mag een schelden. Maar een vervelend flesje, dat laten we lekker liggen. Weet je wat me opvalt? Wij zeggen al heel lang van... Oh, sorry, ik mag niet schelden. Maar we doen het toch wel eigenlijk. Dus eigenlijk is het best wel erg. Oeps. What's the crew you got here? Yeah, they're good men. This place gives them a second chance. Oh ja, trouwens, dat wil ik wel even zeggen. Als je het vorige deel niet hebt gezien, het vorige deel voor deze video van The Last of Us, dan snap je niet waar het over gaat. Dus als je die niet hebt gezien, bekijk die video eerst eventjes, want anders snap je er helemaal niks van, want we zijn op een hele andere locatie dan in de vorige video. Give this all a second chance. En dat zie je wel opgezien. 10 punten voor jou. So voor Gryffindor. I've been on quite the adventure, little brother. I reckon he's got something to do with that girl. He's got everything to do with that little girl. Well, go on then. She's immune. Immune to what? Come on. I know I've seen her breathe enough spores to take down a dozen men, and nothing. Now, I wouldn't have believed it neither, but I can show you. Zou hij het geloven? I'll bite. Why bring her here? I was supposed to deliver to the Fireflies. The way I figure they're your boys, you finish the job, you collect the whole damn payment. I haven't seen a Firefly in years. You know where they are. Now, I'm not asking for much, Tommy. I just want some simple gear, enough to set me on my way. What makes you think I'd do this for you? This isn't for me, Tommy. This is for your damn cause. My cause is my family now. You ain't talking about some walk in the park here. Jesus, boy. Have Maria get some of your born-again friends to do it. They got families, too. Tommy, I need this. You want some gear? Sure. Yeah. But I ain't taking that girl off your hands. This is how you gonna repay me, huh? Repay you? For all those goddamn years I took care of us. Took care? That's what you call it? I got nothing but nightmares from those years. You survived because of me. It wasn't worth it. Oh! I bring you the cure from mankind, and you want to play the pissy little brother? We ain't back in Boston. You lay your hands on me again, it won't end well for you. The hell is that? We're under attack. Uh-oh. You still remember how to kill, right? Yeah. Yeah, sure. We gaan wat lodewijkjes schieten, jongens. Bandit! Stop them! Don't let them into the building! Bandieten, jongens, bandieten! Hey, feestje! Bandietenfeest! Bandietjes! Ik vind ze wel leuk. Waar zijn ze nou? Daar. Hoppakee, weg ermee. Hoppakee, klaar ermee. Hey! Ik hoop dat ik wel wat kogeltjes hierna krijg, jongens. Anders ga ik jullie allemaal slaan. Hoort hij erbij? Ik weet het niet. Hoppakee, weg ermee. Helemaal klaar ermee. Hoi. Oké, hij hoort bij ons. Dat weet ik. Oké, ik ga hier gewoon lekker naar boven. Zo heel gewoon YOLO. Gewoon gelijk naar boven. Oké, daar komt hier ook een guy achter ons. Oké, dit is denk ik niet zo slim. Dit is denk ik niet zo slim, jongen. Dit is niet zo slim voor mij geweest. Nou, gast. Hey, gaan we hem slaan? Ik denk het niet. Ik pak hem aan de wapen. Ja, laten we gaan. Oké, okay, vind ik helemaal goed. Ik geef het je hierheen. Oké, okay, hallo. Gaan we hem schieten? Ik denk het niet. Ik heb in lingo gespeeld. Stoppen nu! Ik zei kappen, joh! Je bent een makkelijk doelwit als je rechtstreeks op vijand afrent. YOLO. Zo noem ik dat. YOLO. Shit. Bandits. Bandieten. Stop them. Don't let them into the building. Woe. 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 Vuurwerk. Oké, we gebruiken dit wapen. Like YOLO. Hierboven is een trofee. In zijn broekje. Hoort bij ons. Ik denk dat hij bij ons hoort. Nou, nah, don't care. Ik ga gewoon naar boven. Ga ik boven chillen billen. Zo. Oké, daar zit er eentje erboven. Zo, hé, kijk eens aan. Een mooi schot.
gat in de roos. Zo, hé, hey, mooie bloed hoor. Mooi hoor. Ziek. Zo, kijk. Ik weet niet of hij bij ons hoort. Ja, ik denk het wel. Dat was raar. Zo, hé, hey, kijk eens, mooi hoor. Mooi is zijn buikie. Is een mooie ronde buikie. Ho, hé, hey, ik denk het niet. Zo, zijn hart viel eruit of zo. I don't know. Oké, okay, er komt hier nog een guy. Hallo. Denk het niet, hè? Dat gaan we dus even niet doen. Oké, okay, ik hoor iemand gillen. Leuk. Oh, hallo. Ja, dat doen we hier niet, hè? Dan moet je maar naar buiten gaan. Oh, hallo. Ik ga even in je rug prikken, hoor. Zo, kijk eens. Doe het gewoon even, hoor. Hier, nu op zijn smoel. Ja, goed zo. Goed, hoor hij wat kogels. Mooi. We moeten naar de brug. Ik vind hem mooi. Oh, leuk voor ze. Leuk. Oh, Ellie. Oh, Ellie toch. Ellie, Ellie, Belly. Ellie wilt een snellie. Een snelle Ellie. En ik schiet ze gewoon dood met dit mooie wapen van me. Even herladen. En dan schiet ik ze zo gewoon één bim, bat, boom, dood. Waarom werkt dat nu hier nu niet? Meestal als we dat doen, dan kijken ze wel eventjes. Oh, nu kijken ze allemaal opeens. Oké, okay, hoi. Hey, buddy. How you doing? You dead asshole. Oh, zeiden you dead asshole? Nou, sorry hoor, maar mijn... Nee, ik ga die opmerking niet maken. Sorry, dat klinkt verkeerd. Holy shit. Nou, dat moeten we ook niet hebben, hè. Dat hebben we ook niet nodig. Oké, okay, ander wapen. Shit, Roy, duik. Ander wapen. Nee, duik. Duik. En dan deze knop. Zo. Oké, okay, er komt een guy achter ons. Oh, hello. Wat sta jij hier nou weer te kutten? Jeetje, ik denk niet, hè. Bandietjes. Bandiet. Oh, we gaan... Als één iemand op mij schiet, hè. Ik ga jullie zo slaan. Oh, dat was... Oh! Ja, ik heb een mooi wapen, hoor, jongens. Jullie blijven lekker van mij af. Kijk eens hoe mooi ik het doe. Hè, zal ik dat ook even bij jou doen, hè? De wiel. Hij zegt... Oh. Nou, ik denk het niet. Jij blijft met je voorpoten van me af. Oké, okay, even af. No way. Ik wil niet dood. Ik wil niet dood. Jij blijft van me af. Dat ga ik doen. Zo, ik moet mezelf even healen, jongens. Ik moet even hier zitten. Al die klootzakjes zijn dood. Oké, okay, als we nog niet gaan schelden, dan vind ik het helemaal goed. Oké, okay, we moeten naar de wijven. Ik vind het helemaal goed. Sorry voor de wijven die kijken. Ik noem jullie wijven, dat mag ik niet doen. Even kijken. Joel, doe je ding. Nou, ik vind het helemaal goed. Dan pak ik even het andere wapen. Want we hebben ook nog een ander wapen met deze. En die schiet zo goed. Jongens. Oké, okay, is hij dood? Shit, die was mooi. Oké, okay, er komt hier een guy. Zo, lekker dood. Helemaal klaar ermee met hem. Nou, daar is de deur. Ik liet hem de deur zien. Zo, kijk eens een mooie shot. Oh, één van ons is dood. Nou, dat is jammer dan. Roy, dat klinkt niet goed. Oké, okay, sorry. Even kijken. Oh, hier ligt nog wat moois bijzonders. Wat ligt hier? Hier ligt nog... Oh, van die. Van die kogels. Ik vind die fijn. Oké, okay, ik ga via de kluisjes. Oké, okay, there we go. Zo, hey, doei hoor. Doe ik gewoon even, hoor. Kijk die mooie kaplaarzen, jongens. Rubberle kaplaarzen van rubber. Hey, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Ik voel me helemaal in mijn ritueeltje. Ik vind het wel leuk met schieten. Oh, denk het niet, hè. Denk. Ik ben een nieuwe James Bond. Ze zijn allemaal dood. Maria? Oh, ze zitten hier. Hey, Ellie. That was too damn close. Nee, ik wil door het raam, alsjeblieft. Mag ik door het raam? Oké, okay, dank je. Hey, Ellie. You okay? Yeah. Zo, ik heb jeuk aan mijn broek. Heb je dat ook wel eens? They were coming in from every direction. Then Maria was like, we gotta run. So we dove over these tables and this huge guy blasted with a shotgun. Slow down. Listen, hey, are you hurt? No. God damn it. Gelukkig. I need to talk to you. Uh-oh. Absolutely not. You tell him to go find somebody else. No, we mogen niet weg. We mogen niks. Do you have any idea how many men we lost here today? What's that all about? Shit. About shit. That have anything to do with me? Talk about it later.
Of eigenlijk wel, misschien wel. Did he tell you where the lab is? We'll talk about it later. Later. Right. It takes one fuck up and then I turn into one of those widows, okay? Hey Beatrix, rustig. I have to do this. Kalm. Anders krijg je geen nieuw hoedje. I don't know what else to say. Fine. Maria. Here we go. You. If anything at all happens to him, it's on you. Okay, dat was snel. Ik dacht we krijgen zo'n mega preek. Yeah, I know. I'll take that girl of yours to the Fireflies. You don't have to worry about it. Nee. It's best this way. Well, maybe some real good will come of this. Nee, dat wil ik niet. Ze moet met ons meegaan. I need to talk to Ellie. Dude. Kijk, stel hij bedoelt Beatrix. Van die gaat naar de Fireflies, dan vind ik het niet erg, maar... Joe! What is it? That girl of yours. She took one of our horses and rode off. Damn it. No. Which way? Come on. Nee, Ellie is weg. I just saw her riding on out of here. Go back inside. Help the others clean the place up. Nou, Ellie, wat doe je? Ellie, dat vind ik niet leuk. Oké. Ja! Ja! Jongens, wel even meedoen, hè? Wel even zo doen. Kijk, als je dit in bed kijkt, dan moet je maar niet even zo gek doen. Maar, stel je kijkt dit op een stoel, dan moet je eventjes mee hobbelen, hè? Oké, ik gedraag me zo debiel. En als mensen van mijn klas dit kijken, dan denk ik van, roh, je bent helemaal in mijn gestoord. Maar hallo, ik zit hier op een paard, oké? Okay? Oh, we gaan springen. Hey, koppig kind. Nou, ik vind hem wel heel aardig. Hoor. Usually pull these stunts. Nothing like this. What's going on? Volgens mij ben ik letterlijk de enige die dit nu doet. Jullie denken aan hem van Roy. Doe is niet zo dom. Doe is niet zo gek. Maar hallo, I'm on a horse. I'm on a freaking horse. Let me go. Dude, je bent zo ver gegaan. Oh, moeten we omkeren. Eeuw. Kom maar, dan is ze hier ingegaan. Naar links, denk ik. Door de plas heen. Tuurlijk. Ze is door het bos gegaan. Oh, jongens, dit spel. Kijk die zon. Nou, ik vind het zo mooi. We gaan even hier overheen springen. Heel mooi. Kijk eens aan. Dat doen we gewoon heel netjes, hè. Gewoon een netjes, een mooie nette sprong. Gaan we hier naar beneden. Eeuw. More tracks. Meer sporen, kijk eens aan. Ik heb trouwens die dude gewoon ingehaald. Vind ik wel even nice. Zo, hey, kijk eens. Ik ben echt een goede paardenrijder, hoor. Heet zoiets zo? Ik heb geen idee namelijk. Ik heb er geen verstand van. Paardenrijder, paarder. Nou, ja, ik weet niet. Hier is ze ook niet heen, waar is ze nou? Oh, hier is ze heen gegaan, denk ik. Hoppakee. Ga er maar overheen, jongen. Whoa, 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 whoa. Oh! No, niet het paard! How many do you see? Too goddamn many. Ik denk het niet, dude. Ze zijn gelijk dood. Oh, die paarden zijn gelukkig hebben gelukkig helemaal niks. Oké. Okay. Oké, dude, jij bent down. Jij bent nu echt zo dood, hè? Jij wilde mijn mooie paard dood laten gaan. Ik denk het niet. Oké, okay, we kunnen blijkbaar inzoomen. Ho, dit gaat niet goed. Die dude staat in vuur en vlam. Oké, 1 en 2. Oké, als goed. Snel. Oké, kijk hoe mooi. Doe ik gewoon even voor. Ik vind het mooi. Zo. Oh, die guys zien me gewoon. Nou, ik vind het helemaal best. Doei. Wow, opeens ontploft hij. Hij had het denk ik een beetje warm. Ik had hem een beetje aangestoken. Hij was in een lucifer. Ik gaf een beetje vuur en hij ging helemaal branden, joh. Oh, hell no. Wie zit er lekker op met de knallenballen? Hè? Oh, zou jij dat te doen? Hè? Nou, kijk eens. Ik geef je gewoon een mooie ex. Een mooie hamer in je smoel. Oh, jongens. Doe eens niet zo gek. Hey, guys. Hey. Even dimmen. Volgens mij... vind ik het echt heel vervelend als ik er zo doorheen ga rennen en alles. Volgens mij vind ik het echt stront vervelend. Oh, die was mooi mis. Oké, zitten Roy. 1 en 2. Oh, die was nog weer mis. Dude, wat zit jij met te schieten, joh? Dude, hey. Hey, jij blijft heel mooi van me af. Ik ga je gewoon zo doodschieten ook. Dan schiet je lekker weg.
Dat vind ik mooi. Daar word ik blij van. Dat doet me goed. Oké, er zit nog steeds hier een guy. Die moet ik even doodknallen. Kom maar. Kom maar, jongeman. Ja, ja, nee. Ja, oh, weer mis. Jeetje. Gas, oké, ik geef geen ene fluit meer aan hem. Oh, we hebben geen kogels meer voor het wapen. Grapje. Hier hebben we er 15. Oh, dat is nice. Oké, 1, 2. Oops, okay. Oh, die was heel mis. Maakt me niet zoveel uit. Oké, 3, 2, 1. Oh, jeetje, dude. Oké, ik ga hem van achter gewoon even... Even knallen ballen. Hier, 3, 2, 1. 1, 2, hop, oké. Oh, oh. Ja, toen ging je hoedje eraf, hè. Ja, een beetje jammer voor je hoedje. Zo, kijk eens. Heb je nog mooie kogels voor me? Nee, je hebt helemaal niks. Wat een ondankbaar kring. Oké, kom, eroverheen. Nee, niet eroverheen. Moeten we weer naar de paarden toe. Nou, dat vind ik wel leuk. Ja, we moeten echt naar de paarden toe, jongens. Nou, wat een geweldig feest. Wat een geweldig iets. Come on, back to the horses. Ja, is helemaal goed. Kom maar, paarden. Doen ze gewoon even hoor. Lekker dan. Kijk eens aan. Zo. Nou, maar doen ze dat mooi? Nieuw! Ik moet echt geen paard imiteren, want het klinkt echt verlet, denk ik, hè? Klinkt echt niet mooi. Zo van, hé, Roy, je bent echt geen paard of zo, hoor. Maar jongens, dit was de aflevering weer voor deze keer bij The Last of Us. Want ja, gewoon, dit was het weer. En in de volgende aflevering gaan wij weer lekker op paarden rijden of en zo. En dan gaan we weer gek doen en dan gaan we mensen knallenballen. Ik noem schieten knallenballen. Ik vind het maar een beetje een leuk woord ervoor. En als je het niet leuk vindt, ja, dan weet ik het niet meer. Jongens, ik wil jullie heel graag bedanken voor het kijken voor deze video. Als je het een leuke video vond, vergeet niet het duimpje omhoog te doen. Want dan kan ik zien dat jij het een leuke video vond. En als je het ook leuk vond, doen we dat nog steeds natuurlijk. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken voor deze video. En dan zie ik jou hopelijk bij een nieuw deel hier op Aldus Games van The Last of Us. Of bij een andere video bijvoorbeeld. Jongens, bedankt voor het kijken en bye bye.